Goeiedag dames en heren, Jos en Pierre, zus wie er zich met gaat bijzonders en vandaag zijn we op Helderij. Helderij? Op Helderij en in Helderij hebben ze een charterie, de Sint-Sebastiaan. Waar? Sint-Sebastiaan. Oh. En die hebben het speciaals, die hebben een gans nieuw biel en dat biel... Wat hebben die? Een biel, er zit Oh, bij een charterie... Bij een charterie. charterie zit een bielemanneke, Pierre, en daar de Bielemanneke? Ja, daar de biel en die hebben een nieuw biel en dat wordt hier Ik vanavond... dacht dat die gingen zitten, wat moeten die met een biel? Dat is gewoon voor zwaar vragen. Oh, Allee. daar komen ze al, daar komen ze al. Links. Hebben die geen rechtervoet dan? Ho, halt! Ja, het ging niet gans gelijk, maar verzin je toch met de charterie Sint-Sebastiaan. En de bieleman, daar gaat het om. De bieleman, die had een gans nieuw biel. Ja, wel een vieze En baard. het was een best op zich vroeger bij ZZ Top gespeeld soms. Nee. ZZ Hé, nou, ZZ Top gespeeld. Dat biel, daar gaat het om. Laat me dat biel eens even zien, alsjeblieft. Dat is een ganse nieuwe biel. Ja, wat was op, joh? Ja, nee, maar dit is een schitterend biel. Hoeveel gebruikt een charterie eigenlijk een biel? Ja, voor voorop te lopen, hè, voor de bieleman. Ja, dat snap ik, maar dat is toch een traditie. Moesten het paard vrijmaken voor de shutters? Ja, dat klopt. Pierre, zag ik. Wat moet er doen? Het paard vrijmaken. Er liggen alleen maar klinkers. Ja, nee, maar vroeger nog buim en struiken zo aan. Dat was de Ja. bieleman, die deed dat aan. De stelen, hoe is dat van gemaakt? Van hout. Van hout, Pierre. Is dat van hout? Ja, nee, maar wat voor een hout? Beumkeshout, Assenhout. eikenhout, assenhout. Ashout. En Als het niet meer wil, zet ze assenhout. ashout, dat is sterk en veerkrachtig en dat moest je hebben voor een biele steel, Pierre. Dat wist je niet. Hè. Nee. En het blaad, hoe is dat van gemaakt? Van Iezer, hè. Iezer, en wat voor een iezer? Dat weet ik niet. Kijk, nou, hebben Folie, we hem folie, toch folie. gesnapt, hè? Weet je, Folie, dat dat is is geen Folie. roestvristool, hij had geen roestvristool. Folie. En mocht Pierre dat biel misschien eens vast hebben, even, ja? Hortgeloeiend, die Jos. En hoe is het met? Op een hek? Ja, het sticht nog eens vooroplups, Ja. Pierre. Want dan moeten ze zich eens even draaien, of niet? Ja, dan draaien we er even. Keer om! Keer om. Oh, ik niet, hè? Wacht eens. Nee, dicht niet. Keer om! Omdraaien, kukens! We kunnen gaan wat spelen. Wacht even, ik moet weer oplopen. Hallo, kom even, kom terug, kom even. Steekt er een appel. Is toch niks voor mij gerust, dat biel, alsjeblieft. Week de week voor geboet. Dank je. Kan gebeuren, hij zet geen rangers. Lieve gedanken? Ja, natuurlijk. Oh, dank je. Oh, dat is een knoftelbiel, dat kijkt je mij Oh ja, dat is waar. Mogen we dan wel nog een stukje bij die met marcheren? Ja, natuurlijk. Rechtsop, keer! Voorwaarts, mars! Ja, kom. En daar is ook de spreuk van vandaag op gebaseerd, dames en heren. Geef nooit een knuppel in de knuppel. Niks. Niks.